Het is een historie die heel lang terug in de tijd gaat. Een voetbalwedstrijd tussen de scholen van Lin en Herten. Dat wordt georganiseerd door de Solvay, want dat is het bedrijf wat precies tussen die twee dorpen ligt. Kijk maar met. Wij gaan winnen! Herten is de pineut, want hun zijn een koffieluid! Hey! Daar won je koffie, Ja! Het is een traditie die jij al terug sinds veel klein mensen zijn, volgens mij. Ja, dat moet ik wel zeggen. Joh. Volgens mij hebben we allebei nog in het team van Herten met gevoetbald. Het is inderdaad dit jaar voor de 56e keer dat de Solvay zeg maar, dit organiseert tussen de scholen van Lin en van Herten. Dit jaar in Lin, volgend jaar weer nog meer Herten. Ja. En, dan is het altijd spannend wem de wisselbeker met Noes mag nemen. Ja, precies. Vorig jaar had nog heel veel jaren dat Herten mij gewonnen heeft, Lin hem gewonnen. En dit jaar ziet het er nog uit, maar goed, ik mag niet speculeren dat Herten er met de wisselbeker vandoor gaat. Ja, ja. Nu is dit dus georganiseerd door het bedrijf dat eigenlijk tussen die twee dorpen ligt. Is het toch omhoog ontstaan deze wedstrijd, denk je? Ja, het is eigenlijk een beetje een stange. Solvay Chemie is eigenlijk van oudsher gevestigd op de gemeentegrens Lin en Herten. En Solvay heeft zich eigenlijk altijd ten doel gesteld om eigenlijk voor de beide gemeenschappen te willen betekenen, specifiek voor het bewegen zeg maar, van de jeugd. En zodoende is die traditie 76 jaar geleden ontstaan. Ja. Gedurende die 56 jaar, hem staat al veel wedstrijden ook of niet? Ik ben nu 6 jaar hiermee bezig en volgens mij is in die 6 jaar duidelijk Herten toch wel koploper. Ja, ja. Mogen we dat concluderen ook voor 56 jaar? Denk ik. Ik zou dat wel door kunnen trekken. Ja. We zijn zelf van Herten, dus een beetje veel, dat moet wel. Ja. Leuk vooral voor de kinderen natuurlijk. Vooral voor de kinderen, we hebben heel veel spas aan. We merken ook dat de scholen heel erg enthousiast zijn. We hebben de scholen een paar keer bijgezet om te kijken wie kinderen er toch weer een extra dimensie aan geven. Maar zowel de Werchtenschool in Herten als de Triangelloedlinnen zijn allebei heel erg enthousiast. En natuurlijk ook wel dingen aan het aantal deelnemers wat ze toch ieder jaar bijkrijgen. Ja. Het voordeel van de toesupporters hebben het niet gewerkt vandaag. Nee, we hebben eigenlijk een beetje geprobeerd om het in het dorp waar de wedstrijd is, om door eigenlijk ook zeg maar, de school, dus in dit geval is Lin dit jaar hier geheel vertegenwoordigd. Volgend jaar hopen dat er nog een Herten terug te zijn, dat ze toch een heel klein beetje extra supporting krijgen voor de kinderen. Ja. En dat was in onze tijd wel lang, het zijn niet maar alleen de jongens hè, die voetballen. Nee, inderdaad, dat is in tegenstelling tot onze tijd inderdaad, toen zeiden ze dat terecht. Zie ook de laatste jaren toch steeds met de opkomst van de dames. En ik moet eerlijk zeggen, volgens mij voetballen de dames beter als de heren. Maar laat ze dat maar niet doen. Hi. Hi. Lenne, die next winnen. Lenne moet winnen. Lenne moet winnen. Hier, naar nieuw. Diego, van welke school zit je hier? Hubertus. Wat voor wedstrijd is dit? Kunt u daar even vertellen? Om de beker terug te krijgen. En jij zit uit Herten en de tegenstander is Lin. Maar dit is niet de eerste keer dat deze wedstrijd is, wist je dat? Ja. En wie gaat dit tot nu toe? Goed. Wat is de tussenstand? Wat is nu rust? 3-0. Voor hem? Ros.